Deze snelle Alfa Romeo is een bezienswaardige verschijning. We hebben het hier over een nieuwe auto. Hij is nu direct leverbaar. In deze auto vindt u een benzinemotor en een automatische transmissie. In deze bijzondere sportwagen vindt u prettige en aangename zaken als een elektrisch bediend glazen panoramadak, een premium audiosysteem en climate control. Wilt u meer weten over deze bijzondere sportwagen? Neem dan nu contact op met onze verkoopadviseurs.